Sugeng dalu Bapak Soho Ibu, sugeng ketemu meneh ing program acara Wawan Sabdo ing malam iki lan yen nonton HRS sending ya dina Setu. Sehat lan selamat, aku lungguh ing kene, Bapak lan Ibu uga sehat to, selamat, ora ana alangan apa-apa. Ning menawa wae ana sedulur sing urung kepenak awake lan dirawat ana ing ngendi wae utawa ing rumah sakit utawa ing omah, tak dongake ing kala waluya lan yen ana sedulur sing isih susah, sedih utawa ana luh tiba sangka mripat. Aku selalu kondo dipasrahke ing asane Gusti sangka kepercayaane dhewe-dhewe supaya diparingi luntur, diparingi tipis lan diparingi kuat, ya. Ayo padha lungguh sing kepenak karo nonton apa sing bakal disuguhake amarga uga wengi iki aku duwe tamu lan tamu iku sapa mengko bakal bisa sumerep dhewe. En van harte goeienavond, van harte welkom en blij dat u er weer bij bent vanavond. U heeft misschien een fijn weekend achter de rug, een fijne werkweek. Maar zo het een nieuwe werkweek is, zeg ik een fijne werkweek. Aan de zieken waar ze zich ook mogen bevinden, een van harte beterschap altijd. Uw medicijnen innemen en altijd de instructies van de arts volgen. En niet uw eigen weggetje opgaan, want dat brengt u nergens. Als er ergens een traan is gevallen vanwege verdriet, vanwege ziekte, vanwege welke beslommering dan ook, zeg ik, leg het in handen van uw schepper, vanuit uw eigen geloofsovertuiging en weet dat die oplossing net om de hoek is. Men zegt ook, de oplossing is een gebed verwijderd vanuit uw eigen geloofsovertuiging. Gaat u er rustig bij zitten en dan zult u zelf merken waarover wij vandaag zullen praten. U zult het wel al een tijdje hebben gemerkt, zowel op Facebook, social media, in de krant, maar ook horen van mensen dat er een nieuwe plek is op Klevia, bekend staat onder de naam Klevia Markt. Het heeft een eigen opzet en de persoon hierachter is niemand minder dan dokter Jim Rassam. Bij u wel bekend als een persoon zeer creatief, maar ook een mens naar de gemeenschap toe die alles, maar dan ook alles voor over heeft om de gemeenschap erbij te betrekken en iets te doen, terug te doen voor de gemeenschap. Hij is vandaag onze gast en we voelen ons bijzonder geëerd om hem hier te kunnen krijgen. Dok, goedenavond. Goedenavond, Tante Ann. Welkom. Dank u wel. Ondanks uw drukte dat u toch de tijd heeft ingeruimd om hier aanwezig te zijn. Graag gedaan. Ja, we kennen u als een duizendpoot naar allerlei richtingen toe. En we zijn bijzonder dankbaar ervoor. Welkom. Dank u wel. Dok, er wordt al een tijdje gesproken. Mensen zijn zelf er naartoe gegaan. Anderen uit nieuwsgierigheid, maar anderen gewoon uit plezier. Over Klevia Markt. Mag ik naar het begin gaan? Hoe is dit idee ontstaan? Wel, weet je, eigenlijk met alles wat ik tot nu toe heb gedaan, heb ik dat gedaan op gevoel, op ingevingen. Ik probeer een gelovig mens te zijn en zoals u het net ook al gaf, dienend naar de samenleving toe. En daarbij krijg je ingevingen en dan komt er op het pad wat het volgende is wat je zou moeten doen. Dus Klevia is, toen ik er een keer rondliep, gewoon voor exercise, kreeg ik het gevoel dat ik hier iets moest doen. En gaandeweg kreeg je de kans om steeds een perceel op te kopen. En op een gegeven moment hadden wij de mogelijkheid om in de loop van 7 jaar 7 hectare in totaal te kopen. En we dachten op een gegeven moment om een aantal van onze bedrijven, we hebben er 10 bedrijven in de zorg, waaronder MyLab, Intermed en Farmport, om die daar naartoe te verplaatsen. Maar gaandeweg de rit, en zeker de afgelopen 3 jaar, daar ik bezig ben geweest met de Trustbank Amana, zijn er toch steeds meer geluiden gekomen om het verhaal dat ik de afgelopen 3 jaar heb rondverteld, hoe we dit prachtig land tot ontwikkeling kunnen brengen, om dat daar op Klevia te doen. Dus daar zijn we vorig jaar eigenlijk goed mee gestart. Ja. En het is niet zo bekend in de samenleving.
Maar onder de hengelaars wel. Het eerste wat we hadden opgezet is een hengelvijver. Oh ja? Ja, is een hengelvijver. En dit, de Clevia Markt, ja, is eigenlijk het tweede deelproject in die eerste hectare die we tot ontwikkeling willen brengen. Okay. En wat willen we daarmee? Daarmee willen we op die eerste hectare willen we onze mensen terugbrengen naar een aantal zaken, waaronder de natuur, liefde opbrengen voor je omgeving, goed omgaan met de omgeving, maar vooral de mensen leren terug te gaan. En dat wij met z'n allen weer op zoek gaan naar het goud boven de grond. En niet alleen maar zoeken naar het goud onder de grond. Nee, ja. Dat is wat wij willen vertellen. En u zult zeggen van ja, maar visvijver heeft er niet te maken. Ja. Nou, een visvijver heeft een aantal prettige dingen, om het zo maar te noemen, een aantal voordelen. En één daarvan is dat je in de natuur bent. Je hengelt, en als je hengelt ben je bezig met één ding, dus je kunt rustig ontspannen, maar tegelijkertijd in die natuur ben je weer aan het frostbathing, zoals de Japanners dat noemen. Dus je baat in het bos, die bomen die scheiden bepaalde stoffen af, en daar baat je in. En dat is ook helend voor niet alleen je lichaam, maar je psyche, en ja, zeker ook je spirit. En het is de innerlijke rust, toch? De innerlijke rust die je krijgt. Maar wat wij ook daarmee beogen, is om heel Suriname veel meer vis te laten eten. We eten veel te weinig vis. Mm-hmm. En we eten heel veel kip. En aardig wat rund, maar meer nog heel veel kip. En in vis zit er een stof die een kwalijke vet in ons bloed. Want we kijken alleen maar naar cholesterol, maar we kijken heel weinig naar triglyceriden. Mm-hmm. En die omega-3 in vis zit. Dat zorgt ervoor dat die triglyceriden omlaag gaan. Geen enkel pilletje in de wereld, maar die omega-3 in vis. En in een nutshell, wat we willen is dat wij niet alleen het lichaam gezond houden, maar ook de geest en de spirit. En het aanleggen van de visvijver, heeft u ook dat bekeken vanuit uw medische achtergrond? Vanuit medische, maar natuurlijk ook, moet ik een beetje bijverklappen natuurlijk, ook vanuit de hobby, want ik hou van hengelen, ik hou van de natuur. Hè. Dat heb ik niet achter u gezegd. Nee. Vanwege de onbeperkte tijd. Nou, dat, en inderdaad, er zijn weinig mensen die zich dat kunnen voorstellen, toch? dat ik rustig achter een dobber kan zitten. Ja. En naar een dobber zitten turen. Ja. Vieren, maar dat doe ik heel graag. Heb ik heel veel gedaan. Want u weet, als arts bent u eenmaal 24 uur arts, hè? Ja. Dus, zelfs midden in de nacht bent u arts. Klopt. Ja. Dus ik zit wel met mijn Samsung telefoon naast u. Ja. Naar een dobber te kijken. Okay. Ja. U heeft eerst visvijver gedaan. Klopt. Ja. En dan, hoe lang daarna is toen het idee bij u opgekomen om dan die markt op te zetten? Want als men, ik heb het gezien, en het is netjes, het is mooi, het is relaxing, het is gewoon een wandelpark, dat vind ik. Ja, het is niet meer die crowded, you know? Ja. Ik vind dat. Oké, dank je. Ja, het is heel mooi, en ook de gebouwen die daarin, die stands die daar zijn, is rustgevend. Het is gewoon, ik vind, daar naartoe gaan is gewoon een dagje uittrekken en dan zitten en kijken, genieten. Ja. Maar hoe is dat idee bij u ontstaan voor die markt zelf? Oké, laten we beginnen met het gevoel dat u daarbij kreeg. Dat was ook het gevoel toen ik voor het eerst daar rondliep. Het was nog een stukje bos. Mm-hmm. Die innerlijke rust, het voelde zo lekker aan en ik dacht van, hé, hier moeten veel meer mensen kunnen gaan genieten. Ja. Wat ook is gebeurd, dus vrijwel iedereen die daar komt, heeft ditzelfde gevoel, ja, toch? Dat ze tot rust komen, heerlijk. Er zijn een aantal mensen die gewoon de regen trotseren. Ja. Kijk, verleden waren het terrein was droog, maar de straten om ons heen waren onder water. En ze hebben toch dwars door het water gelopen om er te komen. Ja. Hoor. Dus we hebben zeker een vaste 300 fans die er komen. Ja. Maar om terug te komen op uw vraag is, nou, weet u, om heel eerlijk te zijn, had ik vorig jaar, precies een jaar geleden, had ik nog geen ingevingen. En toen dacht ik van, nee, we gaan een boomhut bouwen. Dat is het eerste boomhutje dat u daar ziet. En zo werkt het hoor, bij mij. Ik moet het dan zijn. En dan komen die ingevingen vanzelf.
Maar het was precies een jaar geleden dat ik naar Jeddah moest voor de trustbank, Amana. Ja. En ik dacht van oké, laat mijn schilder, laat je alvast met mijn schets een boomhutje bouwen. En werkelijk, dus toen ik terugkwam, begonnen dus die ingevingen te komen. En toen het eerste wat in me opkwam van, hey, wacht, we moeten een hengelvijver, toch? Of een trens maken waar mensen kunnen hengelen. En dat was in oktober dus. Ja. En van daaruit kwamen dus een reeks ideeën. Ideeën, ingevingen. Ja. En het tweede is die markt. Maar daar zit ook een veel diepere betekenis achter. Het, is het moest een speciale markt zijn waar de mensen terug moesten naar de natuur, maar ook veel meer terug moesten naar de medicijnen die God om ons heen heeft gezet in planten, ja, in vruchten, in bladeren. En daar moesten we naartoe terug. Ja. En dat kwam ergens eind vorig jaar, dus we hebben heel snel, ik dacht in eind oktober, begin november begonnen we dus die zes boomhutten af te bouwen. En we dachten van oké, we gaan daaronder, gaan wij die markt opstarten. Mm-hmm. Dus we zijn halverwege de bouw, waar we hadden we een proef, meer voor ons eigen personeel, een proefopening op 23 december, helemaal beregend. En op 4 februari begonnen we een wekelijkse zondagsmarkt. Okay. Welke, ja, u heeft dat net al gezegd, maar welke verkopers worden daar geaccommodeerd? Okay. Mensen zeker die zich bezighouden met traditionele geneeswijzen. Onder andere, ja. Ja? Ja. In het bijzonder. In het bijzonder. Ja. Ja, dus eigenlijk producenten van inderdaad de medicinale dranken, de jamus die we kennen. Mm-hmm. Maar ook bijvoorbeeld de moringa pinda. Ja. Hoor. Oh. Maar ook chocola. Ook koffie. En dan zult u zeggen, ja maar chocola en koffie, is dat medicijn dan? Ja, dat propageer ik al jaren. Dat we in plaats van een antidepressivum, ik chocola voorschrijf. 2 blokjes zwarte chocola elke ochtend. Als je down voelt of als je moe voelt. Ja. Toch, als medicijn. Onder andere die theobromine die in chocola zit. Toch? Maar natuurlijk ook andere, wat wij noemen fytochemicaliën. Dat zijn de stoffen, de medicinale stoffen in zo'n cacao-noot. Dat doet heel veel goeds in het lichaam, hoor. Maar ook aan je gemoed. Mm-hmm. Koffie bijvoorbeeld wordt steeds meer gezien in de wereld als medicijn ook, hoor. Ja. En zo aan. Kijk, we zijn nu bezig met suikerriet, maar steeds komt er weer een plant of een producent bij. Mm. We hebben bijvoorbeeld aan één tafel, we hebben, ik meen, iets van meer dan 10 stands. Maar per stand hebben we 2 tafels en aan één tafel zitten er soms 5 producenten. Jawel. Hoor. En of het nou biologische groenten is, of het nou biologische eieren zijn, zo ook chocola. Toch Scratje bijvoorbeeld, het bedrijf Scratje dat hier chocola maakt. Mm-hmm. Maar ook koffie, Radja Koffie, Katwijk Koffie, toch? Dat zijn onze eigen mensen die hier het of branden of het telen. Ja, weet u waarom wij, toen ik daar was, waarom dan wij hebben gedacht om dit te belichten? Ja. Omdat velen verwachten van een markt, u weet een markt toch? Ja, ja, ja. Tjoeku tjoeku. Ja, ja, ja. Stoten. Ja. You know. Ja, ja, ja. Daarom praat men soms als de klas druk is, dan zeggen ze, het lijkt wel net een markt, weet u. Maar dat begrijpen ze niet, dat het niet een markt is, klopt, maar het is een plek waar je tot rust kunt komen. Klopt. Maar dan ook bekend raakt met natuurproducten en de natuur. Klopt. Is dat zo? Helemaal zo. En daarom hoort u eigenlijk ook geen muziek op de achtergrond. Mm-mm. Nee. Stil zijn, ja. Je moet de vogels horen. Je moet eens zijn met de plek, met de natuur. Ja, precies. Dat klopt. En dan is het voor jongeren soms een beetje te saai. Ja. Dus wat hebben we gedaan? We hebben voor de kinderen hebben we speciale attracties. Ja. Ze kunnen paardrijden, ze kunnen bootje varen, ze kunnen striba vangen, dus hengelen. Hoor. Maar eigenlijk leer je ze daarmee spelenderwijs hengelen. Er zijn jongens die nooit hebben gehengeld, meisjes die nooit hebben gehengeld. Dus ze vinden het geweldig, toch? Mm-hmm. Om te hengelen. Maar je leert ze de skills. Mag ik direct erbij vragen, als men daar zou zijn, een hengelaar bijvoorbeeld. Ja, ja. En die zou willen hengelen op die zondag. Ja. Moet hij een fee betalen? Ja, hij betaalt 60 SDD. Ja. Of zij natuurlijk. Er komen nu steeds meer vrouwen. Ah, ja. De leier dan. Er komen steeds meer vrouwen. Oké. Helemaal. Dus die vrouwen, die, of nou ja, de hengelaars die komen, betalen 60 SDD. Ja. Krijgen 2 hengelstokken mee.
een pakje pieren, een kurkuru en een godo. Ja. En soms, als we hun waterlaarzen hebben meegenomen, waterlaarzen. Maar in de droge tijd is het mooi droog, dan kun je gewoon met je patas of je slippers. Oké. Ja, dus we hebben het helemaal bezand en gravel hier en daar gegooid. Maar het concept is dat je niet moet gaan vermoeien. Nee. Toch? Je komt alleen met je 60 SD, je betaalt. En je krijgt dus met niks te sjouwen? Niks. Nee, het is al voorzien. Precies. Ja. Ja. Okay. En zeker is dat makkelijk voor onder andere ook onze bezoekers, hè, de toeristen. De toeristen, ja. Dat klopt. Ja. Dat ze niet, want ze hebben dan dit equipment hier niet. Nee. Waardoor ze dan dat kunnen pakken. Ja. En je krijgt we hebben het afgelopen half jaar hebben we een zeer gemiddeld gezelschap gehad van jong tot oud, man, vrouw. Maar je ziet vooral toeristen komen, we hebben zelfs Hollanders gehad, die echt vlak voor hun vertrek, om nog 10 uur, om 12 uur daar nog willen zitten met een hengelstok. Oh, lekker. Ja. En bij hun gaat het dan niet zozeer om het vangen van een vis, maar het bezig zijn ergens mee, maar vooral in de natuur, in de zon. Als we nu even de revue passeren vanaf, want het is februari geopend, we zijn nu maart, april, mei, bijna 3 maanden. Ja, ja. Bent u tevreden met de opzet? Ik ben zeer tevreden. We hebben helaas, nee, ik mag het niet te negatief uitdrukken, we hebben helaas te veel La Niña gehad. Dat zijn de weerseffecten van dat klimaatfenomeen La Niña. Ja. Waarbij we dus heel veel regen hebben gehad, of veel minder zonnige dagen. Ja. Zowel in oktober als dus nu met de kleine droge tijd. Oké, dat is nu over. Maar je merkt toch wel dat er ondanks de regens, ondanks dat het onder water liep, er toch nog mensen komen. Ja. En dat geeft ons hoop, geeft ons spirit om verder te gaan. Maar natuurlijk moet je het ook een beetje bedrijfseconomisch bekijken. En ik moet zeggen dat als je kijkt naar het enthousiasme onder de producenten, er melden zich steeds meer producenten aan. Wilde ik vragen. Dus aan de aanbodkant. Toch zie je een toename in het enthousiasme. En u kunt hen wel accommoderen? Tot nu toe wel, ja. Tot nu toe wel. Kijk, uiteindelijk zal het weer te krap worden. Maar we hebben nog 6 hectare te ontwikkelen. Ja. Daar wil ik het straks over hebben, over onze toekomstige plannen. Mm-hmm. Maar op een, het aantal vierkante meters dat wij dus nu tot ontwikkeling brengen, willen we 10 deelprojecten openen. We hebben er al 2 geopend, dus die visvijver en de markt. Ja. Wat we nu op stapel hebben is het eerste boomhutmuseum ter wereld. Vandaar dus die 6 hutten in de vorm van een hexagon. Ja. En daartussenin, tussen elke 2 boomhutten, 2 platformen, waar we ook een openluchtmuseum zullen houden. En dan loopt men eigenlijk via een canopy walk, wordt dat in het Engels genoemd, via bruggetjes gaan ze van boomhut tot boomhut. En daar willen we het verhaal vertellen van Suriname. Maar je begint ergens, je moet gewoon doen, ergens beginnen en dan langzaam aan perfectioneren. Kijk, en als iets goed is opgezet, toch, Doc? Ja, ja. Gaat men er naartoe. En u weet, niks is zo, niks gaat zo snel als Mofo Coranti. Wist u dat? Helemaal. U kunt op elk social media plaatsen, u kunt in elke krant plaatsen, maar iemand, een evenement of een bedrijf die dat iets organiseert, staat en valt met die Mofo Coranti. Weet klopt, u dat? Helemaal. En dat is om eerlijk te zijn, zeer verrassend voor ons. Yeah. Wij hadden dat niet verwacht. Yeah. Ik heb me al mijn managers toch wel erop voorbereid dat wil je als bedrijf het gaan maken, dat je toch wel zeker 3 jaar en in Suriname misschien zelfs 5 jaar geduld moet hebben. Ja. En voor, maar ik moet u zeggen, ook bedrijfseconomisch, we zijn er pas 2 maanden mee bezig. Jawel. En het gaat goed. Ja, ik heb het zelf gezien. Ja. En ik ben gebracht geworden. Ja, ja. En zei, kom even daar naartoe. Ja. En het gaat bij mij gewoon om die rust. Ik ga naar een markt, ja, maar ik heb die rust ook. Klopt. Ja? Klopt. En de natuur eromheen. Ja. Ja. Net als wat u zegt, geen luide muziek. Want je moet eens zijn met de natuur. Helemaal. En wat er dan de natuur naar je toe fluistert. Ja. Ja. Het geritsel, juist, toch? Juist. Nee, het is een heel afdeling. En wat zijn uw... Dus dat is voor nu al oké, toch? Ja, klopt. Okay, we verbeteren elke dag. Dus elke dag komt er weer iets bij op die markt. Hè? Okay. Of het nou een producent is, of het nou een idee is van... we hebben nu ook een ideebus. Mensen stoppen hun ideeën in een ideebus. Of
appen dat of delen het meteen met je op die dag van, hey, jullie zouden daar ook aan kunnen denken. Ja. Ja, maar ja. Nogmaals, de toeloop is zo groot dat wij daar elke dag verder aan bouwen aan die markt om ja. het verder te perfectioneren. Maar om terug te komen op wat u zei, dat van de rust die er nog steeds heerst op die markt, wij hebben ook het geluk hoor, dat de mensen, de bezoekers in golven komen. Dus vanaf 8:00 's morgens zie je de vroege vogels, toch? Ja. En dan gaan ze weer weg, dan komt ja. de volgende weer. Dus, ja. dus het is, ze er is komen een niet, constante flow. Die 600 mensen komen niet in één keer, nee. hoor. Ja. De grootste drukte krijg je wel, ja. wanneer het etenstijd is. Dus tussen 12 en 2 ja. heb je toch wel de mensen die speciaal voor het eten komen, hoor. Maar dan is het toch nog geen jugu-jugu daar. En dat willen we bewust zo houden. Maar dat is op zich niet zo erg, want dat is het derde project op stapel. Het vierde project op stapel, want Boomhut is derde. Het vierde project op stapel is dat wij tegenover de gracht een food court willen bouwen. Oh. Je kent dat oude paperpot, loods, ja. toch? Ja, heb ik gezien. Nou, dat willen we daar wel in klein. Dus we zijn bezig nu met onze architect Marciano Dassai zijn we bezig dat te ontwikkelen. En een andere ondernemer, Max Rezo Madonna, die mm-hmm. is chef. En met hun zijn we bezig dus de food court te ontwikkelen. Mooi, man. Ja. En zodat het open is, gaan we die woenje woenje of die jugu jugu rondom die markt gaan we daar naartoe verplaatsen. Okay. Zodat je toch nog die rust binnen hebt. Want waarom? Dat is ons vijfde deelproject en dat is dat wij beneden op de begane grond, zeg maar binnenin, mm-hmm. die boomhut, het Boomhutmuseum, willen we, zijn we bezig ook een soort van Surinaamse Zen Garden, een Japanse tuin, te creëren, zodat die rust daar toch wel blijft. Mijn mening hoor, ja, ja. We moeten, Surinamers zijn nog niet helemaal bekend met zo'n opzet. Weet je, wanneer ze naar een markt zijn, willen ze woef, woef, woef. Maar langzamerhand zal het komen. Van wie u veel zeker zult krijgen, zijn toeristen. Want ze willen die plekjes, ze willen niet ver gaan, ja. maar toch weer iets van de natuur oppakken. Precies. Wist u dat? Nou, u heeft het ja. uitstekend gezegd, die toeristen, die ervaring hebben we nu al. Ja, want toch? Kijk, vooral straks als het al helemaal is opgezet, ja. wat gaat er gebeuren? Men leest het en men gaat er naartoe. Niet ver. Klopt. Toch? Je hoeft niet de rivier over te steken. Klopt. En je hoeft niet 50 kilometer af te reizen. Klopt. Maar het is gewoon in de stad. Kan Juist. Je gewoon met een taxi er naartoe gaan. Klopt. En dan vinden ze een stukje natuur terug. Juist. Maar dan ook met alle bezienswaardigheden erbij. Dus, ja. en dat willen we ze dus niet steeds meer bieden. Met ja. ons Boomhutmuseum. Ja. Dat we het verhaal van Suriname vertellen. Van hoe onze voorouders hier naartoe werden gebracht. En waarom. Om de landbouw zijn we hier naartoe gebracht. Ja toch, allemaal. Ja. En eigenlijk wat voor gewassen er werden verbouwd. Maar wel met een blik op de toekomst. Natuurlijk. Dus we vertellen niet alleen een stukje geschiedenis, mm-mm. maar wat we er nu nog steeds vooral mee kunnen doen. Ja. Want iedereen praat over het diversifieren van onze economie. Mm-hmm. Iedereen praat over het oppakken van de landbouw. Maar er zijn weinig, of ik heb dat nog niet horen noemen, dat we ook moeten aangeven wat. Van welk landbouwproduct we moeten gaan telen. Ja. En als je het mij vraagt, dan zou ik zeggen, doe medicinale planten. Planten. Zoals gember, ja. moringa, kurkuma. Ja. Toch? Daar zit onze toekomst in. Ik denk dat dit melk is voor de poes. Want ik heb hier ook in het programma ja. twee heren zeker gehad van de velen die ook al aan medicinale planten doen. Prachtig. En dat zien we steeds meer. Jawel, want de ene komt er wel nu ja. bijvoorbeeld, wanneer er iets verschijnt over moringa bijvoorbeeld, of over aloe vera, dan ja. begint iedereen ook dat aan te pakken. Ja, begrijp ja, ja. We hebben een Javaanse dokter, noem ik hem, gehad. Ik stond gewoon versteld van. Het is een Javaanse heer die lang op Curaçao gewoond heeft mm. en daar gestudeerd heeft. Hij is teruggekomen en hij heeft hier zijn kliniekje opgezet, ergens op Tortonne hier. Oh. En als je ziet hoe hij dat aanpakt, zeer professioneel. Ja, maar ook hoe gedegen hij dat allemaal bestudeerd heeft, onderzocht heeft. Ja. U heeft dus nog een lange weg te gaan. Ja. Maar voor nu, zeker wat Kleviamarkt betreft, is het derde project. Ja toch? Boomhutten, ja. visvijver, boomhutten en dan de markt. Ja. Dat u al succes boekt. Dan
ben ik er zeker van, ik er zeker van, omdat ik u ken, dat de weg van succes, de weg ernaartoe al geplaveid is met succes. Inshallah, zeg. Ja, met de wil van de Allermachtige. Ja. Ja, zeker dan. We zijn zeker blij dat u dit met ons heeft willen delen in een andere tijd. Wanneer u al verder bent, zou ik u graag weer willen uitnodigen om erover te praten. Zeker. Want we moeten trots zijn dat een Surinamer dit wil doen. En vooral voor de gemeenschap dat hij dit doet. Want het is niet voor u. Wanneer heeft u die tijd om daar te zijn? Maar het is voor de gemeenschap. Ja? Dus wij moeten het altijd ondersteunen als een Surinamer iets onderneemt voor de gemeenschap. Dan moeten wij dat altijd ondersteunen, ja? Doc, ja. Mag ik u bedanken? Nou, heel graag dan. U ook bedankt. Ja, hartelijk voor deze gelegenheid. Hartelijk dank. Ja. Papa Soho Ipu, weet u hoe Klevia in de Javaanse taal is? Klevia, ik ken het gewoon als Klevia. Oh, Skerpi. Ja. Skerpi? Ja, is het Skerpi? Krepia. Krepia? Krepia, oké. Papa Soho Ipu, mau mirang TV. Vooral, terutama, khusus dulur-dulur sing manggon ana ing Krepya kono, Klevia. Aidewe kudu ndorong yen ana sedulur gelem maju, gelem obah lan gawe apa wae, gawe bedrif apa wae amarga iku ora kena ilang. Biyen nek semunggone nggon 7 hektar iku ora dituku ya terus malah dadi apa ditadi busi gampange omong. Dadi bapak saha ibu sing hurung neng Klevia Maret amben minggu miwiti jam 7 janjane 7 uur wis ana ya Dok 7 uur 8 uur. Nou we gaan het verschoven naar 8 uur. Oh 8 van uur. 8 tot 2 uur. Oh van 8 tot 2 uur jam 8 tekan jam 2. Ya. Bisa dolan ana ing kono ana jamu, ana dedaharan apa wae lan sing bapak saha ibu sing seneng mancing ora sah bingung nggawa pancing nggawa cacing ora bayar swidak lan wis entuk pancing wis entuk kuru-kuru entuk godo cacing. Ada cacing dadi wis ora usah bingung arep golek cacing ana ndi kejaba sangka kuwi bisa entuk ayem ing ati bisa lungguh karo menikmati karo genit amarga ning kono ora ana rame-rame musik terus dadi ora kaya pasar tenan nek dong nek ana barang drug iku ngomong ora kok iku kok kaya pasar ora ning kono dar kom tu helemaal to terus ya ik hoop daar een keertje te ontmoeten want ik ga wel graag daar naartoe voor de rust ook voor het eten hoor maar ook voor de rust en dit was het dan voor vanavond ik hoop u dat u ik hoop dat u genoten heeft ook weer van dit programma een idee en ook ja hoe moet je het zeggen iemand die de gemeenschap wil dienen middels dit project, ja, dan moeten wij het altijd ondersteunen. Ik wens u een fijne avond verder en tot de volgende keer. Voor nu, bye bye. I love you. Nogmaals, succes, Don. Geweldig, dank u wel. Dank u wel.